Hugo Hendricks van Schutterij Sint Salvius Limbricht gaat zijn jachtvankels present om uit te treden in de eerste divisie. En zal als concertwerk Trinidad en maatwerk keer en wacht van nadere orders. Namens mijn collega wens ik u heel veel succes met de uitvoering. Rust! Ik weet niet of ik naar voren uit kom. Ik dacht zo wel vrienden van hem of ja. Ik merk dat ik niet de stad ben te rijden. Go! Hey!